Hij met ons dan, hè? Ja, ken je die? Hij is niet naar ons. Ja! Het is een filmpje. Dit is een filmpje! Ja, serieus? Hoi. Vind je het leuk? Ja. Niet alleen maar om de leven. Super! Het is een feest, het is een feest. Ik zag dat gitaar. Het jitter nee, het jitter nee. Het broek ik in verstaan. De fles met leeg, de fles met leeg. Super, die troch. Doorheen, wat zijn alle rapid show. Tegen zooi, tegen Wat een zooi. bende van de vier. Gooi maar om, gooi maar Leeg een om. fles voor de vlier. Super zwitte stappen, smoken, mullen, 1 en 10. De hond onder de tafel en de god heeft gediend. Wat is het feest, feest, ja het is een feest. Machine aan, domme super, Het is swienekees. Wat is het feest? Feest, ja het is een feest. Wat er een gebeurt? Het interesseert is toch niet één. Muziek met loer, muziek met loer. Stenen koord als net. Rock and roll, rock and roll. Pallendoos heb ik in verlet. Blauwe plakken in de Machine aan in de bed. We pakken hem uit Beppen. Per haar les verrit. Want het is feest, feest, ja het is een feest. Machine aan, domme super, Wat een swienekees. Want het is feest. Feest, ja het is een feest. Wat er een gebeurt? Het interesseert is toch niet één. Want het is feest. Feest, ja het is een feest. Machine aan, domme super, Het is een swienekees. Want het is feest. Feest, ja het is een feest. Wat er een gebeurt? Het interesseert is toch niet Want één. het is feest. Feest, ja het is een feest. Machine aan, domme super, Het is een swienekees. Want het is feest. Feest, ja het is een feest. Wat er een gebeurt? Het interesseert is toch niet één. Je kan een foto. Nee, in je film. Dat zo